fietsvierdaagse overhandigt checks goede doelen. Bekerduels vervroegd. Het is vandaag 7 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Fanfare Ons Genoegen uit Oerlo neemt op zondag 12 oktober deel aan het bondsconcours van de Limburgse Bond van Muziekgezelschappen in de Oranjerie in Roermond. Onder leiding van dirigent Geert Jacobs uit Leunen komt de fanfare uit in de tweede divisie. Het is 5 jaar geleden dat de fanfare voor het laatst deelnam aan een concours. Dat was in oktober 2009 in de Maaspoort in Venlo. Toen behaalde de fanfare, ook onder leiding van Geert Jacobs, ruim 82 punten. Het was weer lang geleden dat de fietsvierdaagse zich inzette voor het goede doel. Afgelopen jaar zijn ze hier weer mee gestart. Gisteravond kregen deze organisaties de checks uitgereikt. Het is alweer een tijd geleden, de fietsvierdaagse Venray. Maar maandag werden de Goede Doelen 2014, die gesteund werden door deze jaarlijkse fietstocht in Venray, verblijd met een donatie. De Goede Doelen van dit jaar waren de Zonnebloem, afdeling De Burggraaf en het Brukveld, Judo for All en Dovenschool Giboro. We hebben iets met goede doelen. Tijdens de fietsvierdaagse hebben we ieder jaar wel een goed doel iemand de mogelijkheid geven om te ondersteunen in hun project waar hun voor staan. En dat heeft meer raakvlakken. Dat is ook het andere raakvlak. Is gewoon dat de mensen dan een beetje amusement hebben op de middag. Dat is eigenlijk goedkoop amusement. Mensen binden elkaar en we gaan met elkaar zitten buurten en kopen de loten en brengt voor hun geld op. En het enthousiasme en die stralende gezichten allemaal. En eigenlijk stelt niet zo heel veel voor wat de prijzen betreft. Maar goed, het is gewoon het project, de ondersteuning ervan. Moeten de goede doelen ook nog ergens aan voldoen? Niet direct. Alleen het moet voor het geld moet besteed worden aan een goed doel. Dat is aan een project of iets en niet voor een feestavond van een of andere stichting of zo. Dan haken we even doen mee. Het moet gewoon echt ondersteund worden. En voor het Breukveld, de Burggraaf, die organiseren een aparte actie daarvoor. En die Dovenschool is ook grandioos mooi. En als je dan hoort van Riveragen met Judo for All ondersteund het project. Ik heb hem meegemaakt, hij kwam nu morgen terug. Toen had hij die kampioenen, hadden ze 's avonds gehad. Dat is gewoon, als je dat dan hoort, is dat geweldig. Daar hebben wij dan een steuntje aan mogen bijdragen voor dat hun het geld er konden verdienen. Dat is toch prachtig. Natuurlijk waren de organisaties erg blij met de bijdrage welke ze mochten ontvangen. Nou, geweldig. Echt super. Dat hadden we niet verwacht. Met dat geld kunnen wij heel veel doen voor de mensen. Ja, dat bedrag is inderdaad boven verwachting. En nog meer dan 1000 euro. Dus op zich een heel mooi bedrag waar we veel voor kunnen doen. Daar gaan we een leuke activiteit voor organiseren. Ja, ik vind het een hartstikke mooi bedrag. Ik had samen met mijn broers al een beetje uitgevogeld wat het ongeveer zou worden. En nou weten we het precies en dat is een heel mooi bedrag. Ja, super. Het is weer keimooi dat we zoveel geld binnen kunnen halen voor onze judokas voor mensen met een beperking. En wat gaan jullie met dat geld doen? Nou, dat geld dat wordt in ons project gestoken. Wij zijn 3 jaar lang met dat project bezig. En dat komt dus ten goede van onze dovenschool. En dat kan dus letterlijk en figuurlijk een steentje bijdragen aan de school. Dat is Europese kampioenschap voor mensen met een verstandelijke beperking. En dan zijn we 2 kampioenen en 2 tweede. Dus dat is helemaal goed gekomen dan. Waarschijnlijk een activiteit met een culturele inslag. Maar dat moeten we allemaal nog een beetje invullen. Misschien een theatervoorstelling, want landelijk wordt dat niet meer gedaan. Dus misschien kunnen we uit de regio iets voor de mensen betekenen met IJzerstein, Kastraai. Die hebben hele leuke amateurgezelschappen en dan kunnen we misschien iets mee doen. Op zondag 19 oktober staat de tweede bekerronde op het programma. Venray, SSS 18 en Volharding hebben hun bekerduels vervroegd. DAW Venray en Prinses Irene SSS 18 worden gespeeld op donderdag 16 oktober om 8 uur 's avonds. Volharding treedt op zaterdag 18 oktober om 7:30 thuis aan tegen topklasser JVC Kuik. De bekerstrijd tussen de 5e klassers SVH 39 en Leunen wordt wel op zondag afgewerkt. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer.
Aankomende nacht koelt het af tot ongeveer 9 graden. Morgenochtend is het droog en naast wat sluierbewolking komt de zon af en toe tevoorschijn. 'S Middags zijn er perioden met regen en de temperatuur loopt op tot ongeveer 19 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.